Hi. Ik heb op de ogen heb ik gebruikt de 5 in a box van Catrice. Hoe heet deze? Deze is niet nieuw, maar die heb ik voor de eerste keer gebruikt. Elegant Cakey Look. En ik vind het heel mooi. Maar waar het eigenlijk om gaat, ga ik weer mijn bril opzetten, is om de Catrice. Limited Edition Secret Garden Matte Lipstick in de kleur C01 Hidden Kiss. En die ziet er zo uit. Ik heb liplijnen op, is Iconic Nude. Die past eigenlijk bij alles. Het is van karton. En dan is dit de bullet. Heel mooi. Ik ben benieuwd naar de kleur. Dit zou de kleur moeten zijn. Is iets rozer dan ik had gedacht. Ik kan die Iconic Nude ook zo oplaten. Ik vind het zo'n mooie kleur. Oké, okay. Het is een wat. Ja, het is roze. Absoluut. Maar niet roze roze. Het is gewoon. Het is een mooie muted roze kleur. Die toch wel dicht bij mijn eigen lipkleur in de buurt komt. Het is wel creamy, maar echt mat. Als je niet van matte lipstick houdt, is dit hem niet voor jou. Het pigment is goed. Het ging goed op, zeg maar. Wat je ook wel eens hebt met matte lipstick, dat die blijft hangen. Dat je echt zo. Tuggen, noemen ze dat in het Engels. Dat gevoel had ik niet. Maar dat zegt niet dat jij het niet zo kan ervaren, natuurlijk. Ja. Het is een hele mooie, neutrale, everyday kleur. Hij zal misschien nu bij mij iets donkerder uitvallen of iets meer muted. Omdat ik die Iconic Nude onder heb en die is redelijk neutraal van kleur. Maar dat vind ik niet zo erg. Ja. Het is een mooie everyday lipstick hoor. Dit kan je gewoon. Dit zou gepast zijn naar school, naar je werk, naar uit eten. Als je een gloss eroverheen doet, heb je een hele mooie uitgaan lipstick. Dit is een multitasker, denk ik wel. Ja. Ja, vind ik wel mooi. Hij is echt mat. Hij voelt ook een beetje droog aan, vind ik. Maar hij lijkt echt op mijn echte lipkleur. Mijn echte lipkleur is iets paarser. De buitenkant. De binnenkant niet hoor. Normaal zie ik namelijk echt zo die lijn lopen. En dat zie je nu niet. Dat vind ik op zich. Ik vind het op zich niet vervelend. Nee hoor. Maar ik. Ik heb zelden een lipstick meegemaakt van Catrice die ik wel vervelend vond. Dus wat dat betreft. Ja. Ik weet niet of ze er nog zijn. Er zat meer in de collectie, maar daar was ik niet, persoonlijk niet zo geïnteresseerd in. Dus ik heb alleen de lipstick genomen. Ja. Als je op zoek bent naar een leuke, neutrale, beetje rozige, neutrale lipstick. Dan kan je het rustig proberen, vind ik. En daarmee spoor ik je niet aan om iedere nieuwe lipstift te kopen die op de markt komt. Hè. Dat niet nodig. Maak er één op, koop een nieuwe. Maak er één op, koop een nieuwe. Bij wijze van spreken.
Nee, zorg dat je variatie hebt, maar je hoeft er echt geen 20 te hebben, want dat is eigenlijk gewoon zonde van je geld. Tenzij je verzamelaar bent, zoals ik. Nou, goed. Bedankt dat je gekeken hebt naar deze speed review van de lipstift. Vond je het leuk? Geef een duimpje omhoog. Duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal, dat vind ik leuk. En dan zie ik jullie graag de volgende keer. Doei!